baan op dit moment in Maastricht. U heeft een bestuurlijk besluit genomen met betrekking tot een kantine in Vinkenslag. Wat kunt u me daarover vertellen? Nou, het is een voetbalkantine, een voormalige voetbalkantine eigenlijk op het voormalige woonwagenkamp Vinkenslag, dat nu de Carrossier heet. Wat je eigenlijk met iedere kantine doet, dan moeten mensen gewoon fatsoenlijke papieren hebben en zich aan de regels houden. Dat is hier al lange tijd niet het geval. De voetbalvereniging is opgeheven. De huidige exploitant had geen papieren, betaalde ook een aantal rekeningen niet. Dat is reden geweest voor een paar waarschuwingen. En als dat niet werkt, ja, dan moet je uiteindelijk de zaak sluiten. Dat is het enige wat we vandaag gedaan hebben. Ja. Er is een hoop politie op de been. Wat kunt u me daarover vertellen? Ja, het was natuurlijk een wat kwetsbare situatie als je midden op het kamp zo'n actie moet ondernemen. Dus we zijn vandaag om 10 uur met een aantal mensen, gewoon om 9:30, naartoe gegaan. Technische mensen eigenlijk om de zaak leeg te halen en te zorgen dat deze mensen beschermd werden. Maar allengs werd de situatie wat bedreigender. En we hadden voor de zekerheid de peloton ermee achter de hand, gelukkig. En die zijn ook aan het eind van de ochtend het terrein opgereden. Ja. Gaat u zelf ook nog ter plaatse om bewoners te spreken of blijft u lekker hier? Nou, het lijkt me niet het moment om daar zelf als burgemeester bij te zijn. Dat geldt overigens altijd als er een crisissituatie, dat spreek je toch wel in zekere zin van in dit geval, in de stad is. Dan moet je zelf niet ter plekke zijn. Maar morgen zullen er verschillende gesprekken plaatsvinden. Okay. Er was wat onduidelijkheid in het begin of de actie wat voor inhoud die zou hebben, ook met betrekking tot de politie inzet. Was die onduidelijkheid expres of kwam dat, was dat een tactiek of was dat meer van ja, het kwam zo? Nou, kijk, wij moesten natuurlijk een aantal mensen achter de hand houden. Dat doe je gewoon voor de zekerheid. Maar hoe minder mensen je hoeft in te zetten, hoe liever we het hebben. Dus we hadden echt gehoopt dat we het rustig aan konden doen. Dat is ook beter voor de uitstraling, ook voor de uitstraling voor de mensen zelf. Dus ik hoop ook dat mensen het hoofd koel houden. En ook snappen dat wij zo'n zakelijke afweging moeten maken. En het is echt gewoon toevallig op de Carrossier. Maar het had in iedere wijk van Maastricht van Nederland kunnen gebeuren. Maar ja, hier ontvlamt het iets sneller en dat is heel jammer. Ja, is het permanent gesloten of tijdelijk? Wat ons betreft is hij tijdelijk gesloten. Als er een exploitant zou komen met de benodigde papieren, dan zijn we altijd bereid om met hem of haar te praten en de zaak weer te openen. Goed.